Sinds de release op 15 mei heeft Elden Ring Night Rain al meer dan 5 miljoen spelers weten te trekken. Een indrukwekkend aantal voor een roguelike spin-off wat laat zien dat de combinatie van het bekende Elden Ring-universum met snelle toegankelijke multiplayer blijkbaar veel gamers aanspreekt. Elden Ring Night Rain is Elden Ring maar dan als een multiplayer roguelike. Versimpelde controls en een hogere snelheid, maar nog altijd geen gemakkelijke game. Maak je geen zorgen. Night Rain wordt ontwikkeld door From Software, maar niet geregisseerd door Hidetaka Miyazaki. In plaats daarvan is het stokje doorgegeven aan Junya Ishizaki, een veteraan betrokken bij onder andere Dark Souls, Bloodborne en de originele Elden Ring. Sterker nog, het schijnt dat Miyazaki geen eens direct toezicht hield op dit project, maar Ishizaki creatieve vrijheid gaf met het advies Do as you wish. Night Rain speelt zich af in Limfeld, een parallel universum dat afwijkt van de originele Elden Ring tijdlijn ten tijde van de Shattering. Hoewel de kernthema's van Elden Ring blijven bestaan, introduceert Night Rain een nieuw concept dat draait om de nachten in Limfeld. Night Rain is primair ontworpen voor snelle online co-op met 3 spelers en biedt een roguelike ervaring waarbij je 3 dagen in-game moet zien te overleven. Elke dag eindigt met een bossfight dat eindigt in een laatste gevecht tegen een van de zogeheten Night Lords. Minstens zo belangrijk, het is geen live service game. Kortom, een premium aanschaf zonder gezeik met battle passes, season passes of microtransacties of andere in-game purchases. Er staat wel DLC gepland voor eind 2025. Deze kun je al kopen als onderdeel van de Deluxe Edition of je kunt wachten en deze tegen die tijd separaat aanschaffen. De omschrijving van de DLC is echt op zijn froms, namelijk vaag. Wat we weten is dat er nieuwe characters en bosses zullen worden toegevoegd, maar verdere details moeten we echt nog even afwachten. Elke run duurt tussen de 10 en 15 minuten. Of je nu wint of verliest, aan het einde van elke expeditie ontvang je relics waarmee je je Nightfarer bepaalde verbeteringen kunt geven, zoals verbeterde startstatistieken of specifieke start-items. Deze relics kunnen je helpen je strategie aan te passen om de zwakheden van de Nightlords uit te buiten of je aan te passen aan de veranderingen van Limfeld. Hoewel de game oorspronkelijk werd ontwikkeld met oog op 3 spelers, is er inmiddels ook een nieuwe modus toegevoegd waarmee je de game nu ook met z'n tweeën kunt spelen. In een interview voorafgaand aan de release gaf Junya Ishizaki aan dat het duo-aspect aanvankelijk was verwaarloosd. Maar het team luistert naar de community en breidde de multiplayer-ervaring uit. Deze toevoeging maakt Night Rain nu nog toegankelijker voor verschillende speelstijlen en groepen vrienden. Als je ervoor kiest om de game solo te spelen in plaats van in multiplayer, dan wordt de ervaring voor jou getweakt. De activiteit en agressiviteit van vijanden wordt aangepast, zodat je niet compleet wordt overrompeld door meerdere vijanden tegelijk. Revives zijn er niet in soloplay en uiteraard ook geen teammates. Dus een rondje singleplayer is zeker een grotere uitdaging. De game kent gelukkig wel ook een soort self-revive functie. Deze punten zijn overal op de kaart te vinden. Voordat je een run start kun je kiezen uit 8 Nightfarers, elk met unieke vaardigheden en relics om te verzamelen die langetermijn upgrades bieden. Ook kies je op dat moment welke Nightlord je te lijf wil gaan, mocht je de 3 nachten overleven. De 8 Nightfarers waar je uit kunt kiezen zijn Wilder, Iron Eye, Duchess, Raider, Recluse, Guardian, Revenant en Executor. Wilder is een veelzijdige allrounder en wordt vaak gezien als de ideale starter voor nieuwe spelers. Zijn kenmerkende helm is visueel geïnspireerd op die van Malenia uit de originele Elden Ring game. Zijn passive ability Sixth Sense zorgt dat hij 1 keer kan terugkomen uit de dood. Met zijn character skill Clawshot trekt hij vijanden moeiteloos naar zich toe of slingert hij zich richting gevaar. Zijn ultimate art Onslaught Stake vuurt een ijzeren staak af met explosieve impact. Perfect om vijandelijke linies te doorbreken. Iron Eye is een meesterlijke boogschutter die de zwakke plekken van zijn tegenstanders haarscherp inschat. Hij is vastberaden om Limfeld te beschermen tegen de Nightlords. Zijn passive ability Eagle Eye vergroot de kans op zeldzame loot drops voor het hele team, terwijl hij met zijn character skill Marking de zwakke plek van een vijand markeert voor verhoogde schade. Zijn ultimate art Single Shot vuurt een allesvernietigende pijl af die moeiteloos vijanden doorboort. Duchess is een sluipmoordenaar met een adellijke achtergrond, gespecialiseerd in razendsnelle aanvallen en ontwijkbewegingen, die sterk doen denken aan die van het personage uit Bloodborne, een andere game van From Software. Je kunt haar pas vrijspelen nadat je het item Old Pocket Watch hebt overhandigd in de Round Table Hold. Haar passive ability, Magnificent Poise, laat haar meerdere keren ontwijken met minimaal stamina verlies. Haar character skill Restage herhaalt recente aanvallen voor dubbele damage. En haar ultimate art Final maakt haar en nabije teammates onzichtbaar.
Handig voor strategische herpositionering. Raider is een ruige piraat die net zoveel van zijn wapen houdt als van zijn drank. Hij komt uit een leven van plunderen en overleven en zijn speelstijl weerspiegelt dat brute instinct. Zijn passive ability Fighter's Resolve laat hem kracht opbouwen na schade te hebben geïncasseerd en weerhoudt hem ervan te bezwijken tijdens het gebruik van deze skill. Met de character skill Retaliate neemt hij een krachtige slagpositie aan en deelt hij enorme schade uit. Zijn ultimate art Totem Stella roept een massieve steenpilaar op die vijanden staggert, het terrein verandert en zijn team ondersteuning biedt. Recluse, een van de Witches of the Deep Forest, is een mysterieuze magiër die haar toevlucht zocht tot de duisternis in haar zoektocht naar de waarheid. Haar passive ability Elemental Defense laat haar resten verzamelen van verslagen vijanden om haar FP aan te vullen. Met haar character skill Magic Cocktail weeft ze die energie samen tot krachtige elementaire aanvallen. Haar ultimate art Soulblood Song markeert vijanden met bloedige sigils die ervoor zorgen dat ze hogere schade oplopen. Daarnaast herstelt deze move ook haar HP en FP. Guardian is een vogelachtige pinionvol kapitein die zijn oude zwerm verloor tijdens een tragische oorlog. Het is een karakter met een hoog verdedigingsvermogen die met zijn schild de meest krachtige aanvallen weet af te stoten. Zijn passive ability Steel Guard vergroot zijn weerbaarheid en versterken zijn guard counters. Zijn character skill Whirlwind creëert een cycloon die vijanden omhoog werpt en tevens projectielen afweert. Zijn ultimate art Wings of Salvation laat hem een beschermende sprongaanval uitvoeren waarmee hij zijn teamleden verdedigt. Revenant is een bezeten pop die haar overleden familie oproept in haar zoektocht naar gerechtigheid. Om haar vrij te spelen heb je het item Besmirched Frame nodig, dat je kunt kopen in de bazaar. Haar passive ability Necromancy wekt gevallen vijanden tot leven die vervolgens zullen vechten als bondgenoten. Haar character skill Summoned Spirit roept een van haar 3 familieleden op, elk met hun eigen unieke aanvalstijl, en haar ultimate art Immortal March maakt haar en haar teamleden tijdelijk onsterfelijk. En teamleden die low on health zaten, die worden weer geheeld. Executor is een voormalige Crucible Knight uit het Land of Reeds die met zijn katana in de hand strijdt om te voorkomen dat het verleden zich herhaalt. Zijn class in Elden Ring Night Rain is sterk geïnspireerd op de gameplay van Sekiro Shadows Die Twice, met nadruk op precieze timing en counters. Zijn passive ability Tenacity versterkt zijn aanval en stamina herstel. Met zijn character skill Cursed Sword weert hij meerdere vijandelijke aanvallen af. Hierna wordt er een nog krachtiger zwaard onthuld. Belangrijk om te benoemen, rennen is niet mogelijk terwijl je het zwaard in handen hebt. Zijn ultimate art Aspects of the Crucible Beast verandert hem tijdelijk in een krachtig, meedogenloos beest. Met 1 druk op diezelfde knop kun je ook weer terug transformeren. Elke Nightfarer biedt een unieke speelstijl en moedigt spelers aan om strategieën te bedenken en samen te werken om de uitdagingen van Limfeld te overleven. Omdat Night Rain een roguelike is geen enkele run hetzelfde. Alles is namelijk randomized. Nightfarers zijn fixed qua character en class. De gameplay is gericht op snelheid en hierdoor is er geen sprake meer van fall damage. En ook kun je met je character makkelijker gebouwen en objecten beklimmen. En omdat alles fixed is qua characters, hoef je bij het spenderen van je punten niet langer je hoofd te breken over in welke stat je gaat investeren. Figure of toch dexterity? Of toch weer volledig respecken? Vragen waar jij je in Elden Ring Night Rain dus niet meer druk om hoeft te maken. Sinds de release heeft Night Rain al meerdere updates en verbeteringen ontvangen en als we From Software kennen, mogen we ervan uitgaan dat er in de toekomst nog veel meer zullen volgen. Mocht je het hebben gemist, de originele Elden Ring verschijnt binnenkort voor de Nintendo Switch 2. En hoewel er nog geen officiële bevestiging van is, ligt het voor de hand dat Night Rain op termijn ook op Switch 2 zal verschijnen. Zodra hier nieuws over is, houd ik je uiteraard op de hoogte via dit kanaal. Als welke Nightfarer speel jij in Elden Ring Night Rain? Laat het weten in de comments. En ben je benieuwd naar meer van dit soort video's waarin ik games volledig uitlicht? Bekijk dan zeker even de Wat jij moet weten over playlist, waarin je in 1 video alles leert over de grootste games. Vergeet niet te abonneren, klik op dat belletje en laat een like achter als je iets aan deze video hebt gehad. Ik zie je graag weer bij de volgende video.